You tell all the boys no. Woo. That makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me. Merle. Je komt er niet uit Almelo. Bijna. Oh. Ik hoorde het al een beetje. Niet weer. Ik zit er net naast. Hoe oud ben je? Ik ben 14 jaar. Hey Merle, dat was een heel goed optreden en een hele mooie stem. En sowieso, als je niet door was, kon je sowieso een fotomodel worden of zo. Dat is echt super. Heb je fans in het publiek dat iedereen zo loopt te schreeuwen? Ja. Die hele zaal hoort gewoon bij jou. Dag mevrouw, bent u familie? Dat is mijn oma. Oma! Ja! Hey oma. Ja, hey. Luister, anders gaat Ilse er weer mee vandoor. Mag ik even naast oma zitten? Hey oma. Even op schoot, ja. Zo. U heeft ook altijd gezegd tegen uw kleindochter dat ze voor mij moest kiezen. Nou, dat laat ik aan haar over. Ja. Ik ook. Ja. Hey oma. Ik weet niet wat ik hier doe. Maar ik ben zo wanhopig. Ik maak Ali B op volle toeren. Ik kan een meet and greet met Anneke Greunlo voor u leveren. Dat regel ik als u uw kleindochter voor mij kiest. Dan regel jij kaartjes voor Anneke Greunlo. Ja. Oké, nou dat was mijn commentaar. Merle, je hebt het hartstikke goed gedaan. Ik voelde je zenuwen zo ontzettend. Ik was omgedraaid, dus zag ook dat het helemaal hier zat. Maar als dat een beetje allemaal meer ontspant, poeh, dan zit er echt een grote zangeres in jou. Fantastisch. Dankjewel. Ja. Merle, jij hebt het gelukt dat je ongelooflijk veel talent hebt. Ik vond je stemgeluid zo mooi. Ik dacht, ik ga zo ongelooflijk mijn best doen om jou binnen te trekken. En dan zeg je volgens, ja, ik woon naast Almelo. Nou, dan voelen wij onze kansen al helemaal wegglippen. Nou, ik wilde vertrouwen in je uitspreken en ik hoop dat dat beloond wordt. Maar als dat niet zo is, gun ik je de coach waarbij jij wil zijn. Dus het is jouw avond vandaag. Je mag het zeggen. Ja, dan denk ik toch dat ik wel van Marco ga. Echt waar? Dat vind ik nou leuk. Dat vind ik echt leuk. Kijk eens, Merle. Vond jij dit optreden ook zo te gek? Geef dan het duimpje omhoog. En wil je als eerste de nieuwste optreden zien? Abonneer je dan even op het Voice Kids kanaal.